theateronauten hebben liefhebbers van volk nieuwe afspraken deerlijk voor deerlijke volk. Het festival kiest ook dit jaar weer voor een mix van bekende en minder bekende groepen. Candoris bijvoorbeeld. Voor zangeres Celine en gitarist Bart heeft het festival trouwens een bijzondere betekenis. Hier 15 jaar geleden in 1998 mijn vriendin leren kennen, Lien Kooijman. En sinds dat festival, ja, zij was van Antwerpen, ik van West-Vlaanderen, over aan het tweede gereden en we zijn nu 15 jaar samen. En het is leuk, ja, het is leuk dat we hier achter 15 jaar dat we elkaar leren kennen, hier in mijn leftrein ook. Sinds enkele jaren is Deerlijke Volk vooral een festival voor de hele familie, zeker op zaterdag. En met succes, zo blijkt. Omdat je hier met de kinderen kunt komen spelen, ja. En dat is wel heel gezellig, ja. En de rustige sfeer ook, niet te harde muziek, ja. Er is heel veel animatie, springpad spelen en ja. Ik heb mijn dochter van heel de middag nog niet gezien. Het is al heel veel aan het spelen.